Het Britse icoon wordt vanaf heden ook in het Limburgse Born gefabriceerd. Een goede reden om eens nader kennis te maken met alle uithoeken van ons koude kikkerlandje en haar bewoners. Kijk, aan de Noordzeekust voerde hij de raarste capriolen uit. Terwijl even verderop de noeste havenstadinwoners getuigen waren van zijn spectaculaire wegligging, gingen eenmaal in de hoofdstad de remmen los en danste hij tot in de late uurtjes op elektronische muziek. En wat zou zijn royale kofferbak te bieden hebben? Onze koopmansgeest kende voor Mini al geen geheimen meer. Op pad naar het hoge noorden sierde Mini menige zogeheten selfie, zoals hier op een jongerenkampeerplaats. Tijdens de tocht der tochten trok de Mini wederom veel bekijks. Soms moest zelfs de klakson worden benut om gevaarlijke situaties te vermijden. Mini bleef zijn grenzen zoeken. Speciaal voor het watlopen had hij zijn stoutste schoenen aangetrokken. Maar eenmaal op het TT-circuit van Assen gearriveerd, wierp Mini werkelijk alles schoon van zich af. Dicht bij het laaiende vuur warmde Mini zich op voor weer een volgende ervaring. Zie hem gaan. Tot grote hilariteit van de lokalen landde hij met hoge snelheid in een pool, waardoor men de klei tot in de kruin had zitten. En altijd in voor grappen en gollen deed de Mini zich hiervoor als een vervaarlijke kermisattractie. Zo, terug in zijn nieuwe geboorteplaats maakte hij een sprong van vreugde. Wat een fijne landgenoten. Mini, born in the Netherlands.